Tijmen, hoe lekker is het om je een keer in positieve zin te onderscheiden vandaag? Ja, heel lekker. Natuurlijk. Een paar goede reddingen gemaakt vanavond en 3 punten gekregen. Ja. Vlak voor tijd hou je er nog een bal uit. Geeft dat ook heel veel vertrouwen dat je vandaag dat ook kunt laten zien? Ja, zeker. Zeker. Ja, tuurlijk. Elke redding is belangrijk. En deze, ja, daar was ook een van. Het is gewoon heerlijk om zo'n bal te pakken en daardoor niet gelijk te spelen, maar te winnen. Vol vertrouwen richting de derby ook 2 weken. Ja, zeker weten. Zeker weten. Ja, als je bij de sporters leeft het al heel erg, heb ik gemerkt. Dus dan wordt het tijd dat wij de oefening in de kleedkamer ook gaan opzetten en daar gaan winnen. Ja, je hebt even NAC volgende week, maar. Ja, precies, precies, precies. Nee, NAC gaan we even rijden. Een bekerwedstrijd hebben we ook nog. Daar moeten we ook nog winnen. Er zijn nog genoeg uitdagingen voordat we überhaupt aan Roda kunnen denken. Maar we gaan wel. Hoe is het bevallen de eerste week met de sfeer in de rust? Ja, heerlijk, heerlijk. Ik denk dat het publiek echt een goede factor is als we thuis spelen. Dat zij ons echt ons door de wedstrijd heen kunnen helpen. Het is gewoon echt is fantastisch. Tuurlijk, kritiek hoort erbij. Voetbal is kritiek, is positief, is negatief. Voor mij gewoon zaak en voor het hele team om daar gewoon met positieve dingen wel wat te doen. Negatieve dingen proberen naast je neer te leggen en toch een goede prestatie hier uiteindelijk op de mat te leggen. Ja, wat het vooral ook is, kijk, als je verdediger een foutje maakt, dan hoor je er niemand over. Maar bij jou wordt dan wat binnen gaat uitgelicht. En alle goede reddingen die je maakt, zien we niet meer. Zeker weten. Stoort dat jou ook? Het stoort me wel. Maar aan de andere kant weet je ook dat zijn bijna voetbalwetten eigenlijk. Dus dan is het alleen maar mooi dat het vandaag dan wel in een positieve zin wordt uitvergroot weer. Maar het hoort erbij. Ja, bedankt voor je tijd, bedankt voor je optreden vandaag. Ga ervan genieten. Dankjewel.